Ja, een van de drijvende krachten achter de dichtmiddag in Elders is Serafina Hassels. Zij kan er vandaag niet bij zijn. En daarom draag ik nu eerst een gedicht van haar voor. Stof. Opeens ben jij vervlogen. Zomaar ineens ben jij stof. Ik riep, het is te snel. Doe het over. Ik geef je een trage tijdlijn. Dan ga jij langzaam genieten van het noorderlicht. Warme armen, een zacht hart en troost. Je diepe stem in je lied van verlangen. Ik riep, ik wil dat je terugkomt. We zetten de klok stil, net voor dat moment. Maar met één windvlaag waaide je weg. Ik zie je. Jij dwarrelt overal en nergens neer. Jij bent alles en niets in een ademtocht tot stof. Dat was Serafina Hassels. En dan draag ik ook nog één gedicht van mijzelf voor. Waarmee ik eigenlijk een beetje op de Pupro wil aansluiten. Ongewenst compliment. Initiatief van commercie gespeend en zonder bijbedoeling. En het hoeft niet wederkerig. Voor wat hoort wat, voor de opportunist. Gelijk oversteken voor de scheidsrechter. Maar belangeloos als het wel gemeend is. We roepen het uit tot pluimdag. Strooien kwistig met complimenten als melkzoete hagelslag. En oefenen met bont gekleurde veren om inclusief niemand tegen de borst te stuiten. Iets met rokjes of haar kan niet meer. Hou het zo sober en gendervriendelijk mogelijk. Zeggen dat je een goede verzorgende ouder bent en geen liefdevolle moeder, dat riekt naar kloek, zoals de rechtvaardige vader ouderwets paternalistisch klinkt. Zelfs een opmerking over een nieuwe trui is verdacht. Wacht en denk na voor je recht voor de raap een seksistisch bommetje dropt. Beter is het om consent te vragen. Nee is nee. Blief de medemens geen compliment, blijf dan niet aandringen. Zeg liever helemaal niets. Kun je je ook geen bel vallen of het hoofd stoten aan gevoelig ongerief.